Meneer, hij zit nog binnen hoor, die gozer. Die gozer hier bij dit huis met die klapdeur, die zit nog binnen hoor, dus die moet eruit. Ja, hij wil er net niet uit, maar hij is gewoon er binnen gegaan, dus hij moet eruit. Ja, dat doe ik al. Die dingen zijn gewoon wegklikken. Hey. En binnen zit. Ja? Ik weet dat er niet omhoog komt. Hier net in het huis. Ja, gelijk, hè? Die zakken we niet in. Dat van je vrouw. Laat branden, dan red je eigen. Dat zit me niet. Als ik nog wil, zie je wat nog weer terug. Waar is het?